terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Culturu TV. En je snapt dat ik kan bellen, ik kan app unu. Even aan de channel in beeld. Dat je kan zenden app of bel, dat we komen met you. We zitten vandaag met de heer Martin Atencio. En een weekend bij druk, een weekend bij een bombardie-serie. Tramang praatpakket gratis. Regeringspartijen zijn bezig geweest voor de mofina, want de wansen abe hebi. Meneer Atencio, pakkettenshow gaande nog steeds. Hoe ik moet uit Asanja? First mo begin dan make me bara almachtige tangi. Punt 1. Ja. Mi wan bar a totale samenleving, zowel nationaal als internationaal ook tangi. Vooral desma zij ondersteun. Meneer Atencio, hij ondersteunt een organisatie ete. En lek vast zou taki mi betegu eerder in een van de programma vitak. De Algemene Belangenorganisatie staat niet alleen om domeingrondutgifteproblematiek. Ja toch? Het gaat om algemeen belangen. En mi bem lafu even, vergeef me daarvoor, omdat ik doe een uitlating van gratis pakket, mofinawang, isabi toch, en dat baart me zorgen. Isabi, want in Sranang, aksusref af, wat verstaan wij onder mofinawang? Ja toch? En wat verstaan wij onder gratis pakketten? Of goedkope pakketten? Like wij zei dat bij de druk weekend, ja? Alla die druk. Alla die druk. A situatie van kondreja, tanga amira schrijf abe druk. Met tegen tanga mira, tanga a cricket, tanga a springkan abe druk. Zelf de wan fei jompo voor dit siga dat si abe druk. Dus suma no abe druk. Maar we komen baka, tapa gratis pakket. Of een goedkope pakket. Dan mi op 46 jaar. En zei dat ik met tegen het baart me zorgen. 46 jaar. Pep chimboy tenf mi bem snap in de rij. Nanga mi ouders. Bij konofloku, ayung, sukru. Noem maar op. Pendakas. Zo lees hij fromu. Wanneer mij potrasan in plaats van pendakas. Santilek sukru. Ik ga niet vatten dat hij ook toe. Maar nu mi de 46 jaar. En we zijn al in 2022. Dat ete omsnap in de rij. Van hem zijn dat hij. Dat mi aksa samenleving wansani. Usap zo potrape. Want a makti den volk. En voor zover mi sabi, a volk kiezen steeds door voor oude politieke mensen. Oude politici. Want alla regering sa kong. Na zijn partij sabi tek bewen ba, ay tek bewen baga. Isabi to, sobung trafesi. Het is voor jong, maar no voor jong no de. Wat if je luku de dit edemang. Na zelfde oud politici. Is het toch? Dus dat baart me zorgen. En als je tak gratis, als je tak boenkopu, dan moeten we onszelf afvragen. Als dat de regeringsbeleid is. If na dat de man be belooft op een politieke podium. Ja? Mi moet tegen kort gezegd, mina grathari. Het heeft niks te maken met gratis pakket. Het heeft niks te maken met
goedkope pakket. Ja, het heeft te maken met politieke krachtmeting. Want in elke apwa regering, pe voor partij en mek deel in een coalitie, de awan partij, ego ser boenkop pakket, 14 items voor 160, hou me ten goede, SRD. Atra partij zijn mek deel in een coalitie, tak minister pakket gipotisma, maar mek gi gratis. Maar de man die nu een regering er. Het derde partij, hij tak dat mi is er boenkopu ook toe, maar de man kan kotek schulden voor nyang en te een van de man sapayunu. Dat na PL. Mi bij de uiterst voorzichtig, maar kritaki na krilibi. No andere partij. En een vierde partij, no de eens. Maar bif dan zit op papijp nu voor de collega's. Noem je dat goed bestuur? Noem je dat nu regeringsbeleid? Want een regering bestaat uit 4 partijen, om de eerlijk. Dat nog aan de regeringsbeleid. Dat ben je ziek batak atro, sa de man tro. Nou was geen bedrieg. De man no maar verstaan des revi. Ja toch? Tangano a inesta partij sa mi katak ete binnen de 4. Dan mi kan gideng 6 plus ete. Dan abop. Abop tak mine gipotisma, mine ser gipotisma. Sheng ete. Tak potisma sano. Want ibe beloof de, ibe beloof. Afvallen kwa hertrasani. Ja toch, tak tebos dong. De mano bofena sandis moro. Maar je taki, je ne ser gipotisma. Je schaam je niet om dat te zeggen. Maar je geeft gratis. De vraag reist bij mij nu. Gratis voor wie? Want ik weet dat er wel Indianen en Maronnen in het binnenland wonen. Maar Japanese, nanga Hindustani, nanga Snisi. Ja toch? Inefen in het binnenland kan de Brazilianen wel. If idena Paramaribo, de go in de zogenaamde ghetto-buurt. Ja, ik ben niet een racistische persoon, maar het straalt racistisch uit, omdat je in de buurt gaat waar jouw rasgenoten alleen maar zijn. Is je toch? Dan keur ik het ook af. Dan geef ik je een 6 plus, maar aan de andere kant, dan geef ik je ook een advies van waarom doe je het niet centraal. Is je toch? Want Luku, de VHP heeft het ook niet centraal gedaan. If je naar regering, dan wist je nog konten verschijnen naar Bilbuis, maar je pot de pionnerie voor Duaroko. Waarom moet men specifiek bij de olifant gaan? Waarom? Om een soort sanipsa, Isabito, we kunnen dat ding van verschillende kanten bekijken. En voor je erop, Oesaptak tijdens a heer kung fu aan nieuwe regering onderzoek moet doen naar toe importeurs, lekchotelal, noem maar op. Tak de man ben set pakket, de man ben make money na pakketten show de soort sanati. Maar nu zien we dezezelfde mensen, de VAP, de ABOP, de NPS, ik weet niet voor PLF, de mero kan chotelal, maar allemaal eroko na sem importeur die zie ook toe. Hoe kan kies de pakketten? Het is toch beschamend dat regeringspartijen, partijen die deel uitmaken van de regering, zich op dit niveau begeven van nog steeds pakketten uitdelen aan mensen. En niet komen met een visie, een plan, creativiteit. Toch? Om de mensen te helpen. If je tak je pisma, verwachten we wel dat er een beter plan in elkaar is zoals er was beloofd. Kijk, we moeten één ding rekening houden. En die sap milop. Die a samenleving eigenlijk een realiteit. Ja? En je weet wat men bedoelt met politieke podiumtaal. Natapa podium. De mij doe ik tak de mij fight des refi.
Want na lek van zij takitok. Als zelf de importeur. Pede man bekosi. Sabi die na vorige regering. Als zelf de importeur. Sabi man be feti. Voor aman of een cambio vergunning. Isabi toch? Na zelf de importeur. De mij doet zaken no de. Maar no in een low niveau strategie. Want ik vind het erg. En motegi, mi beshi, een clip voor een brada en een mapleti. Technisch bekeken, want ik ben ook vakman. Want blikjes zware. Geloof me. Fos am ateng doro tak a verval. Gwego tesing. Among na fesi fos a verval datum vinden plaats. Op blik, de luka blik. Dat mio tegen wat ik ben ook technisch. Waarom denk je dat staatsolie geen ijzeren pijpen meer gebruikt? Omdat aporeus ne begin doro sifa pijp, hij begin in sifa pijp. Zo ook een blikje zware. If fabriek meken die zo'n bepaald vervaldatum. Die mag sabi dat een maand van tevoren in zijn fabriek poreus ode ook toe. En if je nog een brief me, ik kan proberen. Dat is punt 1. Punt 2. Blikje zware adressie ini. En dat ik kieswang nasmaak. Ja? Pede mij tak jongen, misschien bepaalde sma sang de partij ay put na isen got op Facebook. Isabi toch voor werk trasmatige sa cara realiteit kafesi. Maar de sans maar dat. Inoshi de ende reyere. De man no go bay. De man no go bay. Wis isi tak jongen de man tak nagi potisma of minder dat krachtige. Wan potisma. Nere wagi fugo bay buon kop paketere. Matebe luku de rey. Na vanaf rotonde go mit partij centrum. Wagi bede in de rey. En na hi wagi. Daarom ik mitaki. Tak ano wan gratis sani. Of wan goedkope sani. Na wan politieke strategie. Voor doe a krachtmeting. Ja? Je hebt net enkele. Die het niet anders kunnen. Want trouwens tak de konanga bus. De ma abif bayan want de ma survive. De ma konanga bus trouwens moto fu Dijkveld, trouwens moto fu Latour. Isabi tok. En de ma tak baka dat ook toe. Zij de mek anomang de in de winkri. Ja. Is it ook? Dat na asanono de. Want if you lek partij. Sa de in a coalitie. Sa ay stipel regeringsbeleid. No ma doan sa nga de prijs in a winkri. Dat was aan klop. Maar ook toen jullie dat waren dus maken actie toen attack. Luku, mi bijvoorbeeld. If je tak asa nagi potisma. Mi wan a pakket. Maar omdat mi poti, maar ik wil goederen in mijn huis. En het is goedkoper. Je wil altijd goedkoper uitkomen met je inkomen, toch? Dat if mi go knap in a rij. Dat was een soort vasiming. Mesje wan soort fasi sabi toch? Maar if mi bogo na winkri go bayeng. Dat probleem no bij de dan. Mina de bestempel lek wan poti maar sabi toch maar zij mek moeite in feite. En dat zal het betek om eens maar toen mesje smij tap de fesi. Sabi smij shem go. Smij go ja bisma zij go na sma sa nego omdat de no wan komen de no wan tax machine de lek. Luku pa fa di sepina. Kijk, luister. Ook de eerlijk naar ons refi. Ja? Zou je verstaan onder Pina? Pina na tine nyare. Tine blo. Dat je Pina. If je de invalide, dat je Pina. Isabi toch? Maar als aan sesi drape, ano Pinasma. Sanasma ne Pina. Sanasma no e Pina. Maar omdat them survive, make them sorlik tak de Pina. Want na lek fasay taki. Uno wan apfurasje nou osoya. Uno denki voor 7 maanden verder in plaats van 7 dagen. Maar als je niet anders kan en moet tegen, boenvoer of den zij satek bus. Tak ogo bij de sanas, maar zij 10 uur osoere.
Nas masay tanyur oso, nas masay ay roko lek pompbediendes. Nas masay roko lek security guards. Nas masay roko lek winkelverkoopsters of verkoper. Nas masang jesitag de mij doe huishouden interieurverzorgsters. Omdat de man doe een travasie. De man dat hij verdient netto in wamung. Ja toch, dan met about netto, want je krijgt is bruto dan netto. Te de inhoudelijke moppo, dat je kiest netto, dat de man net door niet eens 2000 in de anu. Dan natuurlijk de mogen buying, de man ne pina. Maar de man survive. Dat na de man say si ay take bus ay go. Is it toch? Dat peno, voor de man wa survive, de man ne denki moro tak als het vervallen na een maand is, of als het vervallen na 2 maanden is. Maar een mooie strategie is misschien in de clips de mij sorry. Die mensen gaan in de rij. Die mensen gaan registreren. De mij go pay. Dat de mij volle gaan rijden door dat de mij tek de spullen. Maar de spullen die in sakakba. Dus de man schrijft nee, sadema ay balgia 160 SRD. Na te doro oso, def mim luku de sana FB ook, def mim jere, want man no leetok. Tak, gele erte ay kontrong bruin-geel gele erte. Ano gele erte moro na bruin-geel erte no. Dan mag je 1000 zeggen van, ze hebben geen mythe, maar ze hebben bruine vlekken. Migado, you sa takasan dat. You say post the comments in a FB. You sa de my poti. Fu playa bescherm engel. Gide soort hypocrite disi, sorry. You schrijft nee, go by wat ino bede drape. Is it ook? En je weet waarom je het doet. Want you en jama osahas. You en jama steak. You en jama carbonade. You en jama kip. Temetak kip dam netak chicken o kontak chicken. Want im luku, en daarmee want hij gewoon sani, vergelijk een pakket, sa igo bij, de go terug baka in a historie, zowel a prehistorie. Gisang wan slaaf beroko. Giwan 3 brede, wan pis 3 brede, nanga wan bonensoep, wan kommetje bonensoep, nanga wan kan watra. Ja toch? Die contractante kon afschaffing van de slavernij had je contractante. De man dat no berokogi Surinaamse guldens. De man dat berokogi centen. En de man dat de centen bij de net genoeg voor bij bokking, illing, haring, pindakaas, gele erwten. De ano bij de gevlekte gele erwten. Nanga bruin, no, gele erwten, groene erwten. De man be go bij wan batra spijsolie. Nanga accenten sa de beveniere. 1 liter en 1 liter olie, spijsolie gebruik je 1 wiki. Trouwens, de vrouw sabi en de man sa lobori sabi. Soort verschil is je nou die de man go snap in de rij. Na semsa niet ook. A eneste moderne wasa de man poti na chicken franks. Dus de man no gi de man kip. De man gi de man chicken franks. Dus geen chicken, maar chicken franks. Dat liever je pot eksi gi de man. Want isap tak eksi schreef je diri. 5 SRD. Ja toch? En pe a chicken franks moto. Dat we go terug baka. Na sem importer. Sa normaal importering a normaal sering gi de supermarkt. Dat je mij make one deal nou. Dan mag je 1000 zeggen dat er altijd kritieken zijn. Maar kritisch moet een burger blijven. En je moet het kunnen. Ja, una moet zetten kesuar nummer 1. Ages lek zo lang itak was aan de bouw de sai itak, we willen beter, de mauluku van tak. Ja, omdat na via P doen, dan is het niet goed. En is de altijd de president want was aan de 51 tra president de sa sap moro betre. Luko, dit soort uitlatingen dat na de maatregelen spreekt dit zich tegen. Want in Luko, ja, bismasane tak gomita president. Want de president heeft geen via Peter. De president heeft toch geen ABOP of Perchelur of NPS.
Misaba president-elect Chandrika Persat Santokhi. Misaba vice-president-elect Ronnie Brunswijk. Misap amida partij voeding na Sumoharjo of Gregory Rusland. De mano karning de matak a partij. Dus de mano playtap amang de ma playtap abal. En dat mag. Is het ook, want mitipis mina zoals ma ook toe. Temi ook na nga feite met sta papira skrivitak yuning e comfort. Dami no man do travasi. Is het ook, dami abif kar yuning. Maar de man elkaar president ning. De man aksa president, is dat uw beleid? Is dat wat u de samenleving heeft beloofd? Is dat wat u dan in verschillende propaganda of beeldmaterialen heeft gezegd? Dat het zo moet zijn. Want we zouden het beter krijgen. En er zou verlichting komen. Dat if dit na een verlichting en dat de pionnen, zei Bartak, ja, mensen hebben altijd kritiek. Ze mogen, je moet het aankunnen, want je bent eigenlijk beleidmaker. 20 zetels. Bijna minoatak 20 zetel. Kijk, misref na politicus. Misref sa van de man bepleang hami ook toe. Ja toch? 1 week voor kandidaatstelling de ma teken gi uno. Uno ma doe mee. Daarnaast nog de ma bij stemkaarten. Smijseer stemkaarten de ma bij. Isabi toch? Dat ukatak democratisch. Het is niks van democratisch. Misap sa ukabi na nga siya SB haluit. Als politicus. Mijn ervaring als politicus. Dus 20 zetel. Sma hoort toe zegt op sma. No amang. Ja toch? Dus dat na asan sa me bedoel. Dan mi etaben de rover. If you want voer wan structureel beleid. Wan correcte beleid. Like fay be beloofdes ma dan moet hij eerlijk. P bari FP sinds matap FB Fubartag. Ja, sarana ma lop gratis pakket. Ja toch? Stop na nga gratis pakket. Gelijk hebben jullie ja. Maar waarom luisteren jullie ook niet naar jullie eigen wijze woorden? De man bekar en de NDP spaarse ratten, pakketten partij, alla soort sani. Iji? Daar gaat het erom. Wij Surinamers, sorry dat ik het moet zeggen hoor. De goede niet nagesproken. Maar Witman, Botaki, we zitten gauw geneigde ouwe hoeren. Ouwe hoeren nou aan tak ja mochare, of je hoer no. Ouwe hoeren, de mij bedoel na nga, jij zit altijd splinter in andermans ogen te kijken, maar de balken op je voorhoofd weer doen alsof we blind moeten zijn. Want na lek vasay taki toch? Ja, sranama lop gratis sani. Sranama lop di, sranama lop dat. Jube taking. Yum sorgu no, tak you no gi afvalk a kasi dati masay do no. Yegi gratis pakket. Zogenaamd bombari boomkop serie. Wel, if na bombari boomkop serie i want do, heb ik geen probleem. Maar doe het niet in jouw op jouw hoofdkwartier. Want de partij is nog steeds deel van de regering. Doe het centraal. Ibe kan snap na waterkant toch? Ah? Ibe kan snap na popchijari. Ibe kan snap na kwaku. Dat is saptak ide schuldvrij. Dat if you want do een boom ook toe, they make moro mooi. Ala de winkrimang. Sa ego boven a wet qua prijzen. Voor levensmiddelen, eerste behoefte. In bigi trek de maar vergunning in. Daar heb je wat gedaan, ja. Ja toch, dat is maar naar reizen, go voor Rangu, Latour, Dijkveld of Halloween. Voor go speciaal naar partijcentrum. Is een goed verstand heeft niet veel nodig. Is gewoonweg politieke krachtmeting. In een heel krachtmeting die ze ermee doet toe. Itakato heeft de winkrima, maar sorry, sasa na za de winkrima no, want no des maar op een pakket voor 160 en ze deze hoorden zo'n wiki.
Dat want dat kwam wiki lang de goederen sa de ina pakket dat die no bijna winkri. A winkri mangek no ma serie. A gona masking. We hebben nu ook een kwestie voor spaceolie. Spaceolie is schaars no de vanwege oorlog in Oekraïne de mataki. Oekraïne is een grote producent voor olie. Dus spaceolie is schaars zonnebloemolie. Maar in het partijcentrum van de regeringspartij, dat we zien dat spaceolie de in een pakket die 160 SRD. Een pakket voor 160 SRD. Op zonnebloemolie zijn serie winkri 80 SRD. Wat dat nou was goed als schaars nou de. Hoe is het mogelijk dat het in een pakket terechtkomt van 160 SRD, maar niet in de winkel te vinden is voor 30 SRD? Iji, mi brada lek fasa je takitok. Da inositak me bigi lafu, me bigi smile. Kijk, lachen houdt je gezond. Lachen houdt je jong. Isabi tok, o me mai te mi ma 46, maar me geer 36. Iji tok, maar omdat me lafu. Maar im aksa trasi baka. Maar say de mek te metaka nga mais amay lafu yung. Dan mi o tegen no say de mek me lafu. Ja? Di COVID-19 bede, want agesta COVID-19 no de moro mi belop taketok srana de overdag COVID-stress bestendig. Ja toch? Maar as space olieprijs be op tijdens COVID-19 toetok. Soort excuus de man be gebruik. Wegens COVID-19. Maar afaruken voor spijsolie no begin na nga Rusland na nga Oekraïne oorlog to. Kude eerlijk. Ah? Dus, dan mek me lop taken tok, kan de ibe me kwa libis ma kotro an boerkou eerder. Maar de boerkou srefiko opo aitak de no kan chades reflect boerkou. Wat spijsolie? Sa overtreft alla de prijs voor alla oliesoorten. Dan met gasoline diesel. Ja toch? Be opokba om een reis om een tronk tijdens COVID-19. Is het toch? No de. COVID-19 e basta ete? No na. Ano COVID-19 moro na Rusland. Virus econo Oekraïne. We gebruik don excuus. We brengen volk. De goede niet nagesproken, want mino breni. Isabi toch? Lek vasam tegikba, spijsolieprijzen waren sedert COVID-19 propaganda of sotsani, ja, de man be verhoogbaar. Tak de man poer de spijsolie uit de winkri, dat is weer een politieke stunt. Is op de elkaar handelspolitiek. Zogenaamd naar Rusland, naar Oekraïne. Wel, acties ref nou. Pede olie moponu. Plotseling. Want i hoor wan bombari bunkop seri ma olek motono. Lek watra. Dat zogenaamd, om in de ma baying, in een winkel na 80, kan de, hou me ten goede, mi abale de prijzenlijst in misel, na 30, 35? Ja, 30, 35 is die de man besering. Oké. Dat is typisch wat je kan zeggen. Je hangen awards, je samenleven en visie ete. Ja? En olanga yo doing. Olanga. Saide, inoma takino, asem 30 SRD. Zij serie no, zogenaamd boenkop serie. You know ma druk de winkrimano de snezi. Vooral, want de meeste supermarkten zijn Chinezen. Saide mek inoma druk de man dat tak amang fuseren 30 SRD ook toe. Nee, je gaat dat niet kunnen doen. Reden waarom? In durf voeding, met daag je uit. Met daag aan regering uit. Als politicus daag ik ze uit. Gwego druk desnesi. Desnesi sabe de boembigi investeerder in je politieke propaganda. Gwego druk ding. Gwego druk ding de tegen tak je olie serie om de 80 moren om de 30 ook toe aan takang. En if je nou wani met trek je vergunning, dat is je mooi tori. Kan de asem parlementariër sa de ap in de partij, toe ik wil ben direct toe, want hij vrede tak des niet zo cheering. Met daag de uit. Als politicus daag ik ze uit. Tak kan de na de massa de
Mino tak minder ontwikkeld, maar nou maar zij tak misschien weinig Nederlands, of no lop lezen, of no lop volg ontwikkeling, je kan kiezen. Maar ik blijf het benadrukken en ik blijf het uitdagen. Ja, mine beschuldig, mine bedreig, onverstaan je boem. Ik heb niemand uitgescholden. Maar ik heb uitgedaagd. Ik heb de regering, en de regering bestaat uit 4 partijen, en ik daag ze alle 4 uit om naar de supermarkten te gaan en onderdruk daar te gaan uitoefenen. Laat de vliegende brigade, zoals ze noemen, niet over supermarkten alleen vliegen, maar vliegen in de supermarkten. Mek de mango saka a olieprijs dape in de supermarkten tap 30 SRD toe. Ja? Dan moet ik je, dan mi wel een grandpa sagwe di senyas, ay libi baka direct. Ekta me tegi. Mi wel een grandpa nga grandma, sa sorgu mi, chimboy ting, nga wan eksi, nga wan geras per kronto, ay wiki eens gelijk direct. Omdat a prijs voor spijsolie kon 30 SRD in een winkel baka. Dat de man af go make show. De man af go do politieke krachtmeting. Tak de ser 30 SRD wan liter. Pa olie mo po. Eerst je kondig aan a prijs verhoog vanwege Oekraïne naar Rusland. Die de AD, you, ay potong boekop serie, de akang. En wat mij ook irriteert, COVID-19 ne basta moro. Want if je potwa wet wat a mohana regel. Vind je, dit ook, de protocollen dit ook. Dumipsan SD. Nog tide. Da mohana regel no de moro. Pede man tak jongo, faya kara a minister die volksgezondheid, Ramadin. Ramadin kondig aan laatst nog samenscholing van niet meer dan 50 mensen. Kapsa ete. Well, if you take me now and if me moest man see via alla de interviews zo meki. Tak na 20.000 smai verwacht dat pe. En 2.500 smai afvadi dat pek batu. Well, Ramadin. Pe you bahal you dat rapapira. Kude eerlijk. If you werkelijk nou een integer minister, een integer dat rasa edu eroko na en geweten. Waarom ben je niet daar gegaan en al die hele entertainment stop gaan zetten? Zij de ino doing. Ino sitak na je beleidsreview in je regering en naktapi ede. Huh? Want dat mek metakitok COVID-19 no demoro. Maar die COVID-19 de man be make show nga propaganda nga lockdown. Dat is space olie be opotok. Dat plotseling atron 30 no. Plotseling akotron Rusland nga Oekraïne. Ja toch? Daarover gaat het. Overduidelijk en goed verstand heeft niet veel no. Het heeft niks te maken met gratis pakket. Het heeft niks te maken met goedkope bombardieactie. Het heeft te maken met politieke krachtmeting. En waarom is overduidelijk. Een regering, of deze regering, ja, Takina Krilibi, bestaat uit 4 partijen. En alle 4 partijen gaan hun eigen weg op. Want atrawant tak ikan koteki, dan moet tapuye pai. Dus sobong, ze stimuleren je om schulden te gaan nemen voor eten die je kinderen moet verzorgen. De andere zegt van, mine sergipotisma, maar me gipotisma. En de andere zegt van, ja, we komen de samenleving tegemoet. Dus, nadat die beloofd is maar. Dus dan ga je nu producten die na een maand vervallen zullen raken, verkopen voor een goedkopere prijs. Paydik ding. Tegen dus maar paydik ding voor si. Sumana importeur, karaning. Ja toch? PVN spijsolie, karaning. Transparantie, pade. Natuurlijk. Transparantie. Veiligheid vooral. Want tegen drapen nog veiligheid in osie. Dan het ook about criminele veiligheid. Maar gezondheidsredenen. Want inesi no amo hana regel drape. Inesi no amo mondkap. If minanga yes dong en us dong bijna lukuja bijna een meter.
Hebben we de narikel nog geen acht genomen. Maar drapen bijna de matak 2500 smafadi. Maar bijna nog maar nou weer mondkap. Zelf des maar zij verpakt des aanschrift nu weer mondkap. Dat de leiding geeft van de nekosor de visie. De mau kopot de pionnen de RR en de diadem. Luku, de RR en de die met trots. Want zo boeng, ze doen het naar eer en geweten. Hoe kan je dat doen in hemelsnaam naar eer en geweten? Actie schreef af. Actie schreef af. If a Potifami review, want de meeste lijken op hun die daar zijn gaan inkopen. Maar ze zijn geen arme mensen. Het zijn aanhangers. Want arme mensen komen niet met hoge auto's daar. Arme mensen gaan hun benzine, die ze duur moeten betalen, niet gaan gebruiken om vanuit highway of Latour of Dijkveld naar dingen te komen. Want potis man no doa san dat kude eerlijk no, want kun je verstaan na voeren van nodig. Het is partijliefde. We analyseren wansan. Usap tak, akonder de zo eenmaal tak, wij van de gemeenschap, de mensen, wij roko, wij op bedrijf, wij pijbelasting, dan belasten dat een overheid bedrijven op, like staatsolie, Nieuwmond, belastingen epai. De regering, via het ministerie van Financiën, Centrale Bank, dat de mij beheer ammonie, de mij geven uit wat soort model. We hebben de afgelopen tijden veel mensen zien vliegen in 2 jaar. Gwa Dubai, Gwa Gabon, Gwa Holland. Er wordt behoorlijk geïnvesteerd in dat soort type dingen. En we nemen aan dat die mensen dingen, systemen zien, beleid zien. En wij verwachten van hun dat ze dan afkijken, het aanpassen naar het Surinaams systeem. En dat het beleid komt dat armoede gaat bestrijden. Want je hebt SDG-goals. Er zijn rapporten van hoe je armoede tegen kan gaan. Hoe je bevolking kan helpen om zelfredzaamheid te hebben. Isabi, alla de zosanadi. Maar wat ons gepresenteerd wordt nadat deze mensen zo vaak hebben gevlogen. Want we vragen ons af, wat heeft die reis van Dubai Suriname opgeleverd? Wat heeft die reis van de president naar Nederland Suriname opgeleverd? Wat gaat het voor ons betekenen? Heeft hij afgekeken? Gaan we het beter hebben? Maar wanneer je dit soort dingen ziet, dat pakket is prati. Een niveau voor beleid nog veranderen in een regering. Ondanks we al zoveel geld hebben uitgegeven in 2 jaar aan snoepreisjes, zeg maar. Wanneer we dit zien, meneer Attenjo, vergeleken met wat ze presenteren aan mensen die geld hebben, investeerders, zogenaamde investeerders, die ze nog niet hebben gepresenteerd aan de Surinaamse gemeenschap. Maar de money de importeurs, de chotela, de mati, die mannen krijgen wel veel beter voorgeschoten dan wat wij krijgen. Kijk, laten we even eerlijk met elkaar zijn. En mi bigis mabotaki, when money talks, you know what walks. Ja toch? En itaken zo mooi zo net, we betalen belasting. Ja klopt, we betalen belasting. Ja? En itaken ook toe, belastinggelden worden gebruikt voor een en ander aspecten voor char betrekking of want change kong. So change usigba. Na 3e jaar we goeren. So change. Eeuwig de man betak vorige regering, welk ik ook niks te maken heb met de vorige regering, want ik ben geen NDP'er. Ja toch? Maar ik heb een hekel eraan wanneer je nu splinter in andermans ogen ziet en mij komt stimuleren om dat ook te doen. Ja toch? Terwijl abalak voor dat ik doe tak mi breni. Daarom de man tak ik ba. You know what walks when money talks. Ja? En alasan sawe sija. Ala belasting sawe pay. De may mek pasi no? De may mek pasi of de may lap pasi. One of the two. Ja toch? Mi kan go terug baka in bepaalde interviews. Pe a president. Die anobe de president. En baka die atron president. Mi kan go terug naar de interviews. En nou draai, geloof me. We gaan het terugdraaien voor de samenleving. Ook voor hun. Ook voor hun. Tak luku. You want roto.
You aan gebruik aan muilkorfwet en koloniale bepalingen. Ja? Maar dit is na you sting. Dit is na you fesi sorja. Dat suma yo srotono. Ja? Want alla de belastinggelden, itake mooi toch? En sako uit de bus, wat is die resultaat? Wat was die resultaat na Dubai? Last de manga Dubai baka sana resultaat. Trawanga Gabon, sana resultaat. En tegendeel mij retak petusma bemgo. De man pot bijna drisma erbij. Of wire peloton. Ja, pet dat no di na begroting. Maar minister voor Financiën no mag geven aan. Iji. Mana suma money. Suma money minister voor Financiën gi. Na belasting money nga you. Dapo belasting money go. Iji dok. A belasting money. Pai chotelal. Fusukan na go by de producten sa wamung no mo imhori. En ide verplicht voor de wamung. Ja toch? Ide verplicht no say verval. Na money dat go buying. Sot money buying. Ide takwa money mang of de man say take presida pefen hi posiso go in de saka. Nior. Wa furu pingimig ba? Politicis, zelf familieleden. Hij vindt 15 SRD voor een pakket. When money talks, you know what talks. Terno, if na 1 miljoen sma, omen eko mal 15 SRD. Ja? Dat umbigi teiga volk nu. Want mino ko teigi. Want ik ben ook al politiek rijp. Isabi, en er zijn meerdere mensen, zoals mijn persoon, die ook politiek rijp zijn geworden. Je ziet toch? Maar de nekslag is omdat men in grote nood verkeert. Als mitak men, dat praat ik over de minder daadkrachtige. Maar tak about potisma no de. If you lesi yo potia, maar zolang je no lesi, zolang je iemand jong pogo in go tro go hard dagublad, of go hard de yon top voor de pampung, de ino lesi, de ine pina, yon yang, mitak altijd, no go praat gratis pakket, want ikos om een smaak ba van tevoren, en no je herhaal asem san sa ibe kosisma, ja toch, met name vorige regering. Inafgo ser bunkop pakket. Wat het brengt ons nergens. 1 liter spijsolie na giwa wiki no mo. Een maand telt 4 weken. Sa de mau doe na 3 wiki. De mau bor Japanese bor bar jangan baning. Dus de mau bor supu zonder olie. Door kijk soep. Dat de mai stimuleru nu. Ja toch? Go na de winkri. Stop alla de winkelier say. Potprijzen alla dol. Sa ay sir blikje zware sa binnen een wamung akan verval. Dat ding bigidu. Bigidu dat. Mek Afrikaan de brigade go in a winkri en plaats psador a winkri. Ja toch? Dat in bigidu. Dat is gestructureerd beleid. En ik gebruik voor sociale zaken ook toe. Natuurlijk. Natuurlijk. Abunta kitegi mi. Want zogenaamde kontab de kleine ambtenaren. Met 17% en 20% verhoging. Chemigado eva interieurverzorgster. Zij rokken naar sociale zaaksrevi. Zij moest screen toilet. Zij moest CBCB. Hij vindt 2000 SRD aan het doro bijna. Dat hij kiest nou 17% of 20% in tapu. Berekening om in ekong. Berekening, want 20% van 2000. Na tubarki toch? Tubarki en nangat tubarki dati, dan kan je puur belasting uit eten. Dan komt barki zo af, if je no puur belasting uiting, if de belastingvrij, dat is maar gwa winkri. Dat au bay a brede sa you no serbun kop gideng. Want ino pot brede. Ja toch? Au bay a brede, au bay a botro, au bay kuno ano pata pinda kasi. Ja toch? Want iserbun kop pinda kasi gen wat we libin slaven te tok udin koloniale te. Want pinda kasi de mano vergit fu potina bun kop pakket. Bisa pakket tu. Ja toch?
Ma arresteren dat sa de mau bay no. Da kan de man bay wa pakiblong. Tak te tamara de no man bay abre de makame kwa wa parata roti of sang. Isabi tok of wa panaku gidep ching. Fumanyang. Da sa idu. Da ikaweldig idubong. 17% abong. If itegi mi takas may verdien in 1 dusun 50 dusun lek verdien. Tref ay verdien. Dan komt het goed uit, ja. Voor die 17% en 20%. Laten we even eerlijk zijn. Maar omdat men weet dat men de samenleving op zo'n sluwe manier blind kunnen maken. Ja? If IBD zo echt integer, dat desasam kar kon afesi, dan meke moro mooi. De positie zij vervul. De bedrag sa directeur even niet. Minister even niet. President even niet. Dropping. Pour 2/3 deel pot in een staatkas baka. Die ontvang 1/3 deel. Dat praat ik over 1/3 deel van 10.000. Of 12.000. Amoni voor een beleidsadviseur. Voor een directeur. Ja toch? Pour 2/3 deel. If abe verdient 10.000, 12.000, 15.000 de DC, toch? Mek de verdien nou 3.000. Daar heb je gestructureerd beleid uitgevoerd. Maar bedrag dat dit terecht noemen, want if you ziet dat niet naar beleidsniveau, voor een regering sabe knap na CC zo lang, die man bij azen voor ons doen, dan vind ik het terecht dat die mannen zo weinig gaan verdienen. En tot wanneer ze beter gaan presteren, dan kunnen we zeggen, oké, je mag meer hebben. Kijk, laten we even voorzichtig zijn. Ja? Nanga alla respecti. Want is het te ook ba? Wanneer je de pure realiteit naar voren brengt. Met des maar zij kosiere, zij bedreig nanga de wandati. Maar if je char a pure realiteit kon, dat de man wa manipuleren. De man wa poti tena grong, de man go tena you familie srefitu. Te familie rokono over de chari srefning of ipching dat de man wa dusan drape. Laat we voorzichtig zijn. Want Amulkorfwet, de koloniale bepalingen, met name artikel 152, de man gebruikt baka. Zo boem. We beledig de man. We beschuldig de man. Dus de kan kostroto uno. Isabi toch? Dus daar laten we even voorzichtig zijn. Voor tegen de man tak, het is terecht dat ze 3.000 moeten verdienen nu. Voor acting sa de man beklagen na a sideline. Maar isap sa je doe? Gideng, we shut de man brede. We shut de man bere. Sabi? Maar het is realistisch zo. Dat if ibe klagen, tak trawai voor money, if ibe klagen, tak trawai pot family and friends tap om mijn positie, if ibe klagen, tak yo srotos ma ino man sroto, omdat trouwan betei tak de bos sroto you ook to ma de no sroto you, ja to, dat is yo kisia. Teo tegi de man tak ontvang 3.000 dat de mo urak nee tapu. Dat de mau potisma tap FB do gi opdracht voor kos you. If you no look boon dat de mai go nat pe de man ma kies you, wat ine kosi, ine bedreig, ja toch, ine beledig, maar je komt met feiten dat de mau go tele pipchi e roko, pi familie roko, te achara semning lek you, dat de mau bigi de shing. Dat de mai do. Dat is ook mijn ervaring. Ja, ik geef een simpel voorbeeld van lieden toch. Mipchins ref be abif kong ervaar voor negativiteit tak de man de positief besmet. Baka today da amade asmade negatief besmet. Het geeft alle uitstraling. Maar daarom ik met takken desondanks ete. Mine kosa regering. En ze moeten het aankunnen. Want kritiek ga je altijd krijgen. En het maakt je scherp. Natuurlijk. Door schade en schande wordt men wijs. Maar agerstaki, sorry hoor regering, maar agerstak a regering dis na, door schade en schande word je als een boerkou. Ze maken je tot een boerkou.
Mensen verstaan je boem. Want boerkou wil niks anders zeggen dan een karbouw. Want soms maar no sap bigis mataki. Ja toch? Dadelijk heeft mi te tak de manya osahas. Yo te mi tak o de manya os na nga has. So srana matang. Maar osahas na bigi pis meti say kibri ondro wa merk of ondro wa bonyo. Pe no wa bonyo de so meti. En dat de manyang. Dagelijks. Ik hoor de president praten over konjou pampung, konjou dis, konjou dat. Zij die nog pot pampung in de pakket dan. Tegen me no. Of dat je verjaardag dat isetting schaars. Maar verjaardag ben great wel. Dat me sorry, dan ga je nu luchtkastelen hebben. Sorry dat ik ze luchtkastelen noem. Dan ga je luchtkastelen krijgen met hun comments op FB. Ja, de president mag genieten of die mag genieten, want toen die 10 jaar, je bent dom. Door schade en schade moet je wijs worden. Maar niet dat je die andere hebt uitgescholden of beklaad. Dat doe je weer hetzelfde. Niet dat je je wijze woorden hebt gespuugd naar anderen. Dan luister je zelf niet naar je eigen wijze woorden. Dat vind ik je niet dom. Want niemand is dom. Maar het is gewoonweg low-level politiek. Het is gewoonweg podiumtaal. Is gewoonweg misleiden. Misbruiken van de samenleving. Misbruiken van ons die de belasting moeten betalen. Ja? Zeiden ik in tegen de smatak, jullie gaan goedkope energie nu betalen. Jullie gaan goedkope goed drinkwater betalen. Ja toch? Jullie gaan nu benzineprijs ook voor 10 SRD betalen nu. Want hoeveel is het nu? Want ipotaspijsolie zei tak boom kopu 30, ai ete moro da diesel na nga gasolinera. Ja toch? Maar tega samenleven no. Tega samenleven, of je tega samenleven tak de prijzen van diesel en gasoline gaat gepaard internationaal omdat Rusland en Oekraïne vecht. Wel go to opodano no de baga. En go to tak geloof in eigen kunnen. Wij produceren onze eigen benzine die we rijden, die we vullen in onze bromfiets en auto. Waarom kost het duurder dan? Waarom? Dat in bigitega volk. Want we hebben raffinaderij naar Dijkveld. Dat pe e gasoline nga diesel me kitu. Saide mek payen diri ef naar Rusland nga Oekraïne. Dus zo boom, alas mana domi. Smana domi, te de wan chardes reflect domi. Ote yuna furmang, te de man chis yu tak yuna furmang. Ja? Mogi wan simpel voorbeeld. Toen 90 kilo cocaïne lasi, na a kluis voor justitie en politie en tanga de anofeni ete. No, maar no sap suma tekenta. Wie is dat? Wie zijn daders? Wie zijn verdachten? Niemand toch? Omdat nosma no kis nosma. Maar cocaïne lasi. Cocaïne ay koy na kondre, ay gwe uit na kondre. No, maar no sap suma ben toch? Want if ade 1 gram na nga 2 gram yotak, nou een jonkie. Maar als we praten over duizenden kilo's, duizenden liters, kode eerlijk aan een chimasa ab dat itok. Aan bigano man tok. De tas na nga cocaïne sabi kong inasem vlug. Voor moeder des lands. Ja, kuno karning. Wie de schoenplaats, wie de schoenpas trek hem aan. De tassen na nga cocaïne sabi ko na nga moeder des lands. Iero aan toriving. Iere smabing. Nada. De cocaïne sabi fin in de houtblokken. Smabding. De money sa de mambe smokkel. Zogenaamd boombigi bedrijf, ondernemer of sang. Wat zo buat chesi. Dat wanneer je praat, dan word je oproerkraaier genoemd. Ja toch? Gelukkig wat ik beschuldig geen mensen. En min elkaar neem de school. Voorzichtig. Daarom zeg ik,
moeder des lands. Want anyone sma kan karen schrijf moeder des lands of vader des lands. Misref kan doen ook toe, want me vet ga volk. Ik voel me ook vader, want ik ben ook, ik heb ook kinderen. Ja toch, maar wie de schoen past, trek hem aan. Meneer Atensio, de bedoeling van interview is bij de onder andere aan de tak. We leveren kritiek op de regering doet. We leveren kritiek, maar a kritiek naar schrapu de man, voor op een niveau de man. En als de man op een denkniveau, een beleidsniveau voeding, dan gaat de samenleving ook mee groeien. Dan verhef je een natie. Maar de sansa we chino nu de, ube abde tiari ba, en u def go baka tiari, ete, nanga pakketten kopen, pakketten uitdelen, chepo tisani. We willen beleid op niveau hebben. Zou je toch? Kijk, menspersoon levert kritiek. Ja, niet specifiek op deze regering, maar op regeringen. En als zou menspersoons eens ook deel maken van een regering, moet ik het gunnen als ik dan wanbeleid uitvoer, toch? Ik moet naar het volk luisteren. En dat ik nu dan deze regering bekritiseer, en terecht ook, is op grond van hun uitlatingen, is op grond van hun beloftes, is op grond van toen men zei van dat ze met iedereen gaan werken die het land, ongeacht welk individu, die het land tot ontwikkeling wil zien brengen. Die het land weer wil laten bloeien. Maar zou je in tegendeel? If one man, like meneer Atensio tak jongen, stimuleer de samenleving te doen aan zelfbouw. Da amano aan cara kondregwa visie aan aan ontwikkeling. So de meisje meneer Atensio. If meneer Atensio tegi de man taki, je tegi de man prani nanga kweki, maar wan vierkantes revitu voor een pis doti inoman gidesma. Gidesma. Da meneer Atensio no dubung, ano takbung. Iji? Dus meneer Atensio no aan ontwikkeling, ano aan verandering. Volgens ding. Ja toch? If meneer Atensio taki, wan baso karta moeilijk, wan de may begi. Ja toch? Dat meneer Atensio no takbung. Maar ding, hij gaat niet voor goed gezondheidszorg en na diamant ticket de ma abi. De heer familie. Dat meneer Atensio no boom. Dus dat is meneer Atensio niet bezig om het land tot ontwikkeling en tot bloei te brengen in het voordeel van de samenleving. Is je? Dat fa you know one tak in vind kritiek voor mij dan. Tegen me. Fa you know one ni. Lukulek fa is donja. Je ziet toch? Mi kan pranwa wa lemchi bon. Mi kan pranwa kronto. Je ziet drapek saba. Omdat mi man praning. Ade. Mafafwas masaytang inwa apartamentang inwa pchikambra pamuspay by 50 barki US dollar and we talk about US dollar. Oteng asma o parani dan. Oteng asma o kweki. Fufenwa eksi sa abobayeng 5 SRD na winkri. Tak ensref kan produceren egi eksi. If wamung akiswan rek ade net genoeg gi eng nanga een partner of een gezin. Iji? Maar nee, meneer Atensio no bong. En anderen die het ook dezelfde mening gaan, de man no bong. Da, duan fasi, fusroto de man. Ja toch? If dat no sari go soet de man, soet tap ding. Is dat regeringsbeleid? Wel, if dat na regeringsbeleid, mi brada, dan mi want tegi a president disi, asem san sami betegi eng. Tijdens de regering Venetiaan Sarju, die amambe de minister van Justitie en Politie. Ja? Pe akam member etepembe akseng tak minister, want nu is hij president. En ik praat over de tijd toen hij minister was. Pe mi akseng tak minister, kijkt u naar CNN. No mi wan akseng president, je luku ete na CNN. En if je tegen me af en toe baka,
Dan mo tegi tak de no leren af. Want mi betegi ook ba, tak mine bedreig, maar mi ei vrede tangano ete. Tak akgebouw voor you. Die abede minister, justitie en politie bede, half beton, half hout. Dat na binnen een fractie van een seconde, if uno lukbu, if de jongwang, sa denono de, sa criminaliteit, ay steken gwalok toe. Da vrede, tak wandi umitasan dat tak akgebouw, dat ay saka binnen een fractie van een seconde na grom. Terwijl in Afghanistan na Pakistan, na full beton en binnen 5 minuten, ada grond toe. Dan mi want tegi as semsan dati. Want no de na klaar lichte dag de man ei roof. De man e denki moro, if na bejaarde of niet. Dan na jong sma. Dat je charde, je karde abania. Mana, door unu te doen. Door unu te doen. Want soort zekerheid je gideng. Soort veiligheid je chargo giden unu de. Soort stimulatie je gideng. If een vierkante meter schreef. Je kree. Of je fistifu gideng. Zodat de kan beginnen naar een eigen ondernemingschap. Zodat de kan bouwen op chinkrafana giden schreefie. Tak de naf go payur oso. De naf go bij de boenkop zoeken een boenkop pakket voeren. Of de naf go snap, lik van elkaar den zogenaamde pakket vrijwilligers. Dat if je begint de sansa met tegen no de toch. En if je no be chimie nog om een ding, lik oproerkraaier, dan lik sma daadwerkelijk integer sawan. Allo ben kondre, tak akan dede fen kondre. Dat je be arki uno, dat ino bofena kritiek. Het laatst me want tegen you, if de kritiek sa me giuja, en ik vind het democratisch, want une libina wa agustaat, lik voor een tussen aanhalingsteken parlementariër lopkaring, maar wel libi in een democratische staat. Uno man takwa rechterlijke staat, wat i beide rechters ook doen aan de afkati, dan moet tegu wan sani. If i fen taki, mesondu, en ine fistifu sende man ko arresteer mi, no sende man ko arresteer mi. Chir mi moro betre. Wat fu charde man ko arresteer mi ino do next ete. Ja, dat tenminste me dede gwe lip mi kondre lek van mi kumbate iberja na eer en geweten. Isabi? Maar no kon nga opschuif. Tak mi beledig you, of mi beledig regering, of mi kossie, of mi bedreig, want dat heb ik nimmer gedaan. En ik ben ook altijd uiterst voorzichtig om namen te noemen, mits het voorkomt in een document. Maar me begi, no kosen kup kopot gimi. Kom manipuleer mi na mi gezin, of de chief mi na de roko na de werkvloer. Oh, you na attention no, wie is hij van je, hij is dit, dat, no doing. If you saptak your sins mako arresteer mi skou toe, pay attention, fit giden toe, maar wins broodman die stalman spreekt. Tij giden, pier borsu, giden opdracht, via mi, taki, no go arresteer meneer attention, suten kiri direct. En no go suten ondrobere tak akalibi, suten ves edemeka dede direct. Dan heb je dan toch iets gedaan. Tak akondre of a wereld sasi. Tak ai, you a bal. Tak werkelijk ino een char verandering kom. Tanga drape mi wan horing. En mi wan tegi alla ding ondersteuners voor mi. Alla de familie, de achterban of mi ook toe van organisatie. Bundeling. Eenheid is van eminent belang. If unu wa motto werkelijk uit dat katibodisi. Nanga dat met egi grand tangi, maar
allereerst de Almachtige. Want we vasten, het is een vaste maand. Suma kan vasten heer die hij vasten, suma niet. Hij vaste af, hij vaste bakka. Ja toch? Maar dat moet niet uitgesloten zijn. Om menswaardig jouw kritiek naar voren te kunnen of te mogen schuiven. Met tegen allemaal grantangi, you ook to me brada. Ja, maar met tantaking. If de maar probleem na de kritiek samen lever. Ja, kom me niet uitschelden, je doet me niks. Ga me niet laten arresteren, je doet me ook niks. Want zolang ibong do tigi mo fat moro. Ja? Tegi de ma godrape de sutamane fes e de klaarpunt uit. Inom ko na nga no beni. Dat im doe, dan heb je tenminste de ballen dat je de samenleving nog de hele wereld wees van ai. You gentle, je tof moro Saddam Hussein na Muammar Gaddafi. Kijkers, dankjewel voor het kijken. En je ziet het nummer, ik kan mee contact en Wasande, a Democratie Libi Kulturu TV, out. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, Ina Stilmer, Dape she's a beautiful. Dape she's a wonderful. Nikeri, Koroni, Komit Saramaka, Matareti Doti, Komit Patamaka. Dape go she's a beautiful. Dape go she's a waar ik me thuis voel, ook aan Gimato, te ook bij pleit doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, hoe schreef je viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen, hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Want na wan si a faya let die baka. Srana mushai, was kwet die baka. Begi god of knapa ou fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in je wati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat make me biggest par no komita date mi greedy.
Who want chin san voor de chief me kanyang. En de wan sa na Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwan jaja strana man. Uno hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vatten in Meati, Srana.